Deze week in Limbourgeois de Aspergerie in Venlo als het netwerkevenement van de regio Noord-Limburg. Venlo is het hart van de asperges en de Aspergerie is het prestigieuze feest één keer per jaar. En daar komt Toet Limburg naartoe en ook hotshots van over de grens in Duitsland. Merkt u niks van zo'n evenement van ja, economische problemen en inflatie en noem het maar allemaal op? Of is de belangstelling even groot als anders? Nee, het gaat hier in deze streek erg goed met de economie. Gemiddeld beter dan in Nederland zelf. Daar ga ik vanavond iets over vertellen. En je merkt dat we eerder nog een soort wachtlijst hebben. Dus de tafels raken we makkelijk kwijt. Dus het gaat heel goed met Venlo? Het gaat met Venlo erg goed, ja. Wat dacht u toen u nog las van de week van, dat ze helemaal stoppen met de Floriade? Hadden ze dat misschien eerder moeten doen of niet? Nou ja, dat begrijp ik wel. Hè. Op een gegeven moment moet je zeggen, is het nog van deze tijd? Ik moet wel zeggen, ik heb de Floriade als burgemeester hier niet meegemaakt. Maar ik ben nog steeds heel erg positief over het resultaat wat de Floriade voor onze regio heeft opgeleverd. En als we die niet hadden gehad, dan zouden we hier geen campus hebben gehad bij de Universiteit Maastricht en de Hogere Agrarische School. Dus ik ben nog steeds, en ik kan het ook uitleggen, ik kan het ook heel goed onderbouwen. Zonder Floriade hadden wij die impuls, economische impuls, niet gehad hier in deze regio. En de Aspergerie, heb je begrepen, is één van de evenementen waar de provincie ook mee uitpakt. Ja, en dat is ook terecht, hè? Want het is één van de bekendste, mooiste, maar vooral ook lekkerste producten die Limburg voortbrengt naast de vlaai en alle goede ondernemers, alle mooie bedrijven, mooie steden en dorpen die we hebben. Maar de asperge, de koningin, ja, die laten we graag iedereen zien. En nu vanavond, de hoeveelste keer bent u al hier? Dus u weet precies hoe het allemaal loopt zo'n avond. Ja, ik laat me altijd verrassen. Ik ben inderdaad graag te gast. Ik was hier als wethouder natuurlijk uitnodigen, nu als gedeputeerde. Dus het is gewoon een mooi netwerkmoment. Het zijn echt van die momenten waar we als Limburgers onder elkaar ook trots zijn op datgene wat we met elkaar doen. Maar we ook met elkaar bespreken wat we nog allemaal te doen hebben. En dat is ook best een hoop. We hebben veel ambitie, we hebben veel kansen. Er zitten ook echt uitdagingen ook in onze samenleving. Die verkiezingsuitslag heeft dat ook duidelijk gemaakt. Dus daar praten we ook met elkaar over. Hoe gaan we dat nou met elkaar doen? Maar vooral met elkaar. Minister van Financiën van Noord-Rijn-Westfalen. Dan neem ik aan dat u zo af en toe wel eens richting Venlo ook komt. Misschien zakelijk, maar ook privé. Ja, privé eigenlijk van begin aan. Als kleine jongen al. En daarom vind ik het zo mooi dat we hier over de grens geen enkel probleem daarmee hebben. Dat we met elkaar dingen doen. En de aspergerie is een mooie uitdaging voor mij om weer een beetje Nederlands te praten. Ja. Waar hebt u het Nederlands geleerd dan? Ja, in de grensregio en ook tijdens de studies in Maastricht. Oké. Ja. Dat is mooi. U bent verantwoordelijk voor de financiën in Noord-Rijn-Westfalen. Ja, in Nederland gaat het een beetje moeilijk met de financiën. Is het bij u een stuk beter? Nee, dat is ook niet beter. Hè? Ja, de inflatie is toch redelijk hoog. En daar hebben we allemaal dezelfde problemen mee in heel Europa. En we moeten dat terugbrengen en dan komen we ook weer in betere tijden. En voelt dat prettiger nu buiten de politiek? Ja, je kunt een beetje van een afstandje bekijken wat er allemaal gebeurt. Hè? Dus dat is ook wel een nieuwe ervaring eigenlijk. Ja. Zeg, en met de partij, wat gaat dat worden? Ja, wij hebben wel eens in betere situaties gezeten. En na de verkiezingen Provinciale Staten, kijk in Limburg hebben we toch verloren, maar we hebben aan de andere kant ook behoorlijk stand gehouden. We zijn nog steeds een partij van betekenis, maar op landelijk niveau hebben we behoorlijk verloren. Dus dat betekent toch weer op zoek naar die kiezer.
En de goede dingen zeggen en doen. En in die combinatie. En ja, dat is ook de taak die politici die nu nog in Den Haag zitten en in Maastricht zitten ja, op zich moeten nemen. Nog niet het lidmaatschap aangevraagd van de BBB? Nee, ik heb, Caroline heeft mij bedankt voor al mijn inzet en ik heb altijd goed met haar samengewerkt. Maar ik ga niet aan een andere partij toe. Nee. Ik zie een groene asperge. Ik verwacht hier witte asperges, maar dat is bij wijze van verrassing. We hebben nou een verrassing. Maar we hebben, kijk, asperge is groen en wit, hè, ook in Nederland. En we hebben net wat snacks gehad en nu gaan we beginnen met een voorgerecht met groene asperge, tussengerecht witte asperge en de hoofdgerecht natuurlijk de witte asperge met een gepasseerde ei. Zoals het hoort. En dat is klassiek. We hebben zelfs het dessert 2 keer met asperge. Heel lekker. Alles asperges. Alles asperge vandaag. Ja, vast gezicht op de aspergerie, inmiddels afgekikt van de politiek. Oh ja, zeker. Ik ben nog adviseur van een aantal bedrijven in Nederland en België, in het hele land, ook in Limburg. En dat is heel leuk. En hier tref je bedrijfsleven, politici. Dus heerlijk om te zijn. Geen heimwee naar het gouvernement? Ach, laat ik het zo zeggen, hè, Joe Biden. Die is op zijn 78e president geworden, dus wie weet dat ze mij maar in de gaten houden. Maar nu heb ik het heel goed naar mijn zin. U komt sowieso voor de asperges, maar ook om te fietsen. Waar kijkt u het meeste naar uit? Ja, eerst de asperges, hè. Eerst de energie opdoen en dan morgen inderdaad flink trappen. Ja. U komt eigenlijk uit Rotterdam. Hebben ze daar iets met asperges? Ja, in Rotterdam houden ze ook wel van lekker eten, maar dat echte culinaire, daar moet je toch wel voor in Limburg zijn, hoor. En voor het fietsen moet je eigenlijk ook in Limburg zijn. Dat doen wij daar ook, maar hier kun je natuurlijk echt fietsen. Dus, dan moet u nog wat naar het zuiden afzakken of niet? Eerst inderdaad vanavond hier in Venlo en morgen naar Zuur. En dan gaan we daar flink trappen. Maar ik doe niet de hele, hoor. Niet de hele Amstel Gold. Ik doe de 100 kilometer. En dan probeer ik op zondag nog een kwartmarathon in Rotterdam te lopen. Dus dan hebben we een lekker sportief weekend. Dus de conditie moet goed zijn. Ja, dat gaan we ontdekken dit weekend. Maar dat moet wel lukken, hoor. Dat moet wel lukken.